Dames en heren, hartelijk welkom bij de presentatie van het rapport van de onderzoekscommissie van Sportclub Heerenveen. Mijn naam is Tjeerd van der Zwan, ik ben burgemeester van Heerenveen, maar hier vooral aanwezig omdat ik procesbegeleider ben van het onderzoek en een soort bewaker van de spelregels die wij met elkaar hebben afgesproken. Mijn rol is dus eigenlijk maar heel klein geweest. Naast mij zit Simone Vruchten. Zij is, ik moet altijd even kijken dat ik het goed zeg, juriste, notariaat en werkzaam bij TRIP Advocaten en Notarissen. Zij heeft de commissie begeleid bij de verwerking van de interviews en bij de organisatie van het werk. En haar rol is beduidend groter geweest dan mijn rol. En aan de buitenkanten van de tafel zitten de heer Lense Koopmans en de heer Jos Vaassen, degene die het echte onderzoekswerk hebben gedaan. Het feit dat de twee heren zo ver uit elkaar zitten zegt niks over de manier waarop ze hun werk hebben gedaan, maar heeft meer te maken met een fatsoensregel die zij hanteren. Namelijk, een mevrouw hoort altijd in het midden te zitten en dat geldt ook voor de burgemeester. Vandaar dat u wellicht deze wat vreemde opstelling ziet. De heer Vaassen zal zo meteen het rapport ook verder toelichten en bekend maken. Maar voordat hij dat doet, wil ik even een aantal opmerkingen maken. Een eerste opmerking is dat de verschillende stakeholders die het rapport ook al net hebben gehad en daar ook vragen over hebben gesteld, dat die het vertrouwen hebben gegeven in deze twee onderzoekers. Deze twee onderzoekers zijn aangedragen door al die stakeholders. Dus daar ligt een heel groot vertrouwen. En dat vertrouwen heeft zich vertaald in het feit dat de uitkomsten van het onderzoek en de adviezen die zij geven ook door de stakeholders als bindend, al op voorhand als bindend zijn gewaarmerkt. En mijn oproep aan de stakeholders en iedereen die bij de club betrokken is dan ook gebruik dit momentum nu ook om de tweespalt die er is, om die nou ook te verlaten. En schaar je allemaal achter de conclusies van dit rapport. Dat verdient het vertrouwen dat u ook hebt gegeven aan de twee onderzoekers. Maar dat verdient eigenlijk nog meer onze prachtige club die nu ook verder moet gaan en ook een goede toekomst tegemoet moet gaan. En dit momentum moeten we met z'n allen ook grijpen. Het tweede wat ik zou willen opmerken, ja, er is altijd met dit soort rapporten een zekere mate van dilemma. Als je het te halfslachtig doet, als je de kool en de geit wilt sparen, dan leg je ook geen goed fundament voor een nieuwe toekomst. En deze onderzoekers, en daar verdienen ze echt onze grote waardering voor, hebben ervoor gekozen om dat niet te doen. Niet de kool en de geit te sparen, maar hele scherpe conclusies te trekken. Hele scherpe conclusies te trekken, zodat er daar ook mee de toekomst in kan worden gegaan. Dat betekent dat er ook dingen worden gezegd over functionarissen van de Sportclub Heerenveen. En ik zou die functionarissen ook willen oproepen om daarvan wel kennis te nemen, maar op hun post te blijven, totdat het door de onderzoekers geadviseerde nieuwe bestuursmodel ook is geïmplementeerd en totdat op een ordentelijke wijze in hun opvolging is voorzien. En ik zou de stakeholders ook willen oproepen om hen ook deze werkwijze mogelijk te maken. Want we hebben er niks aan als er zometeen een stuurloos Sportclub Heerenveen is. Dat verdient de club niet. Dat zijn in ieder geval twee opmerkingen die ik graag op voorhand even aan u meegeef. Die opmerkingen heb ik ook aan de stakeholders gedaan. En ik heb de indruk dat die daar op zich goed gevallen zijn. Dan wou ik nou het woord geven aan de heer Vaassen om het rapport kenbaar te maken. U hoeft niet helemaal op te schrijven, u krijgt na afloop het rapport. En dan voor de zuiverheid zal ik het gewoon voorlezen zoals het er staat, want anders komt er misschien een bepaalde interpretatieverschil. Dit is het rapport van de onderzoekcommissie Sportclub Heerenveen. Op 25 juni 2013
besluit het stichtingsbestuur van de Sportclub Heerenveen tot het instellen van een onderzoekscommissie. Hierover is overleg geweest met de diverse stakeholders en de opdracht die werd verstrekt aan de heer Lense Koopmans en aan mij luidde als volgt. Is er draagvlak voor de huidige directie? Is er draagvlak voor de huidige Raad van Commissarissen? Is er draagvlak voor de huidige stichtingsbestuur? Wat vindt u van de organisatie? Functioneert het huidige bestuursmodel en welk ander model zou beter zijn? Zijn de huidige directie en Raad van Commissarissen nog op hun taak berekend? De leden van de commissie opereren onafhankelijk en functioneren in dit onderzoek op basis van gelijkwaardigheid. De onderzoekscommissie wordt verzocht een rapport in te dienen dat bindend zal zijn. De burgemeester van Heerenveen, Geert van der Verswan, treedt op als procesbegeleider. De werkwijze. De commissie heeft tussen 25 juni en 22 juli jongstleden 41 personen gehoord. Onder hen alle leden van het stichtingsbestuur, de voorzitter en leden van de Raad van Commissarissen, de 3 directieleden, de erevoorzitter, verder Marco van Basten en Foppe de Haan, tevens oud-commissarissen, voormalig directieleden, veel medewerkers van het kantoor uit de diverse afdelingen. Ook zijn gesprekken gevoerd met vertegenwoordigers van de sponsoren, supporters en vrijwilligers. Met de procesbegeleider, de heer Van der Zwaan, is 3 maal tussentijds overleg geweest. Meester Simone Vruchten, juriste vennootschapspraktijk notariaat, heeft de commissie bijgestaan bij de verwerking van de interviews en bij de organisatie van de werkzaamheden van de commissie. 1. Een niet al te ingewikkeld MKB-bedrijf met een vraagteken. Een omzet die schommelt tussen 20 en 25 miljoen, een eigen vermogen van naar schatting 19 miljoen en circa 120 medewerkers, het voetbalbedrijf en de ondersteunende activiteiten. De bestuurlijke vormgeving doet echter heel anders vermoeden. Een 3-koppig bestuur van de stichting die de aandelen in de naamloze vennootschap houdt, een raad van commissarissen met minimaal 3 leden, bestaande uit lokale CQ-regionale zwaargewichten, een statutair directeur van de vennootschap en tenslotte 2 titulatair directeuren die aan de statutaire directeur rapporteren. Dit is nogal zwaar aangezet, maar we moeten ons ook realiseren dat we in het geval van de MKB-bedrijf te maken hebben met een voetbalclub. Daarin spelen niet alleen de statutaire organen een rol, maar ook de supporters, de sponsoren, de vrijwilligers en de medewerkers van de club, die de gang van zaken bij met name de thuiswedstrijden in goede banen leiden. Deze stakeholders, die geen vennootschappelijke plaats in de juridische organisatie hebben, zijn voor de club van grote betekenis in termen van inzet voor de club en in termen van jaarlijkse inkomsten. Om de 14 dagen stromen 25.000 enthousiaste mensen naar het stadion. Genieten van de wedstrijd die vervolgens, gevoed door de aandacht in de media, een week lang en dankbaar onderwerp van gesprek is. In het verleden werd een voetbalclub meestal gegoten in de juridische vorm van vereniging. De ultieme zeggenschap ligt daar bij de ledenvergadering. Met de professionaliseringsslag in het betaald voetbal ontstond bij de besturen de behoefte de macht binnen de club te concentreren. In dat licht is de keuze voor de stichtingsvorm op zichzelf een voor de hand liggende stap. Een stichting kent immers uitsluitend een bestuur, geen leden, geen aandeelhouders, geen commissarissen. Het aardige is echter dat de stichtingsvorm wel kan worden opgetuigd met een toezichthoudend orgaan. Zelfs kan het bestuur een platform van de stakeholders in het leven roepen met serieuze bevoegdheden. Sterker nog, statutair kan worden afgesproken dat het bestuur enige keren per jaar verantwoording aflegt over het gevoerde CQ te voeren beleid, waarbij een aantal goedkeurende bevoegdheden worden toegekend aan dit platform. Deze ontwikkeling, de gang van vereniging naar stichting, heeft zich ook voltrokken bij de Sportclub Heerenveen. Daarbij heeft het bestuur onderweg de stakeholders verloren. Zolang de sportieve en financiële resultaten goed zijn,
zal het nog wel loslopen. Zodra echter het tij keert, ontstaan er grote problemen. Dat is de fase waarin de Sportclub Heerenveen zich thans bevindt. Daarbij mag Sportclub Heerenveen zich gelukkig prijzen met haar supporters, verenigingen en hun leiders, die op een zeer correcte wijze hun gevoelens van ongemak en onvrede hebben getracht over te brengen aan de directie en de commissarissen van het vennootschap. Ook de trouw van de sponsoren in deze tijd van economische teruggang is opvallend. Hun voorlieden vonden geen luisterend oor bij de directie en commissarissen. Hoofdstuk 2, iconen, formele versus informele macht. Voetbalclub Ajax heeft een icoon. Dat is iemand die in bepaalde sportbestuurlijke of culturele opzicht beeldbepalend is voor de tijd waarin hij of zij leeft. Zijn naam is u bekend, Johan Cruijff. Een icoon behoeft geen juridische positie en bevoegdheden om bestuurlijke grote invloed uit te oefenen. Sportclub Heerenveen heeft 3 iconen. Abel Enstra, Riemer van der Velde en Foppe de Haan. De eerstgenoemde staat levensgroot in brons gegoten bij de voordeur van het stadion. Dat is niet het geval met Riemer van der Velde en Foppe de Haan. Zij zijn springlevende iconen die hun opvattingen niet onder stoelen of banken steken en daardoor onrust veroorzaken bij de formele machthebbers. Langs de lijnen der stakeholders oefenen zij betekenisvolle invloed uit tegen de zin van de bestuurders van de stichting, de commissarissen en de directie van de vennootschap. 3. Verfijning van de opdracht. Het bestuur van de stichting heeft bij herhaling kennis genomen van de voortdurende onrust bij de club. Een groep verontruste sponsoren en de beide supportersverenigingen spelen hierin een belangrijke rol. Het stichtingsbestuur besluit tot een evaluatie door onafhankelijke buitenstaanders een advies over het bestuurlijk model voor SV Heerenveen te geven. Dit is geen geringe opgave die nog eens in enkele weken tijd moet worden afgerond. Dit geldt a fortiori als de onderzoekcommissie kennis neemt van de verfijning in de opdracht. Die luidt: de kritiek op de directie en de raad van commissarissen objectiveren en concretiseren. De rol van de informele machthebbers objectiveren en concretiseren. Welke personele veranderingen moeten worden doorgevoerd in het medewerkersapparaat van de voetbalclub. Een aantal financiële kwesties vanaf medio 2006, welke niet zonder de externe accountant kan worden beantwoord. Er zal separaat onderzoek plaatsvinden naar de ontwikkeling van de financiële situatie in de afgelopen jaren sinds 2006. Hiervoor is een onafhankelijke accountant, niet zijnde reguliere accountant, opdracht gegeven. Het stichtingsbestuur heeft in overleg met diverse stakeholders een aantal concrete vragen geformuleerd, zoals in de inleiding is vermeld. De onderzoekscommissie heeft slechts korte tijd tot de beschikking gekregen. Dat betekent dat sommige vragen wel kunnen worden beantwoord en andere slechts op een betrekkelijk hoog niveau van abstractie. Bovendien is de onderzoekscommissie geen fact-finding investigator en heeft ze geen forensische bevoegdheden om af te dalen naar de individuele bestuurders en medewerkers. Intussen heeft de onderzoeksomgeving wijzigingen ondergaan. De Raad van Commissarissen en het stichtingsbestuur hebben met de statutair directeur overeenstemming bereikt over zijn vertrek. Vervolgens heeft op vrijdag 5 juli het stichtingsbestuur laten weten dat de Raad van Commissarissen op 15 juli 2013 en bloc aftreedt. Deze laatste gebeurtenis levert juridische complicaties op, omdat de vacature in de statutaire directie wordt waargenomen door de Raad van Commissarissen. Collectief ontslag nemen door de Raad van Commissarissen resulteert in een stuurloos vennootschap. Deze wijze van handelen is buitengewoon onelegant en grenst aan onbehoorlijk bestuur. Het dwingt het bestuur van de stichting onder zware tijdsdruk op tijdelijke basis te voorzien in de vacatures. De oplossing zou zijn geweest dat de commissarissen hun functie ter beschikking hadden gesteld en in deze demissionaire status de belangen van SC Heerenveen waren blijven behartigen. Deze vaandelvlucht
is een raad van commissarissen onwaardig. De positie van het stichtingsbestuur is niet helder. Supporters en sponsoren hechten niet aan het aanblijven van de leden van het stichtingsbestuur. 4. De periode tot medio 2006, de periode van der Velde, die wij noemen sportsuccessen en progressie Sportclub Heerenveen. De periode 1983 tot 2006 is succesvol geweest. Sportclub Heerenveen promoveert, zelfs 2 maal, naar de eredivisie en behaalt steeds betere sportieve resultaten. De club wordt een vaste waarde in voetbal Nederland en een uithangbord voor de provincie Friesland. De bouw van het nieuwe Abel Enstra-stadion stuurt Sportclub Heerenveen verder omhoog. Het stadion zit altijd vol met circa 25.000 bezoekers. De businessclub OSSH heeft op een gegeven moment meer dan 1000 sponsoren. De financiële positie is uitstekend en geeft een solide basis voor de toekomst. De continuïteit van Sportclub Heerenveen met Riemer van der Velde, 23 jaar voorzitter, en Foppe de Haan, 19 jaar trainer-coach, is uniek in het Nederlandse voetbal. Financieel ging het Sportclub Heerenveen voor de wind. De club werkt met een gebroken boekjaar en per medio het jaar worden de resultatenrekeningen en de balansposities opgemaakt door de statutaire directie, goedgekeurd door de Raad van Commissarissen en vastgesteld door het bestuur van de stichting. De balans per medio 2006 geeft de financiële positie van de club weer zoals die zich gedurende 23 jaar onder het voorzitterschap van Riemer van der Velde heeft ontwikkeld. Er is een eigen vermogen van ruim 18 miljoen en geen bankschuld van betekenis. De financiële positie kan, kort voor het vertrek van Riemer van der Velde, als degelijk worden aangemerkt. Er is jaren achtereen een behoedzaam financieel beleid gevoerd. De periode medio 2006 tot medio 2010, onder de directie van Vormsma, Kuiper, Hoekstra en Van Erve. Wij noemen dat te hoge ambities. Deze tweede periode kende 4 directeuren. Eerst statutair directeur Vormsma, daarna het driemanschap Kuiper, Hoekstra en Van Erve, die alle 3 als statutair directeur. Het bewind Vormsma heeft slechts 9 maanden geduurd. De kiem van het snelle vertrek lag in de wijze van benoeming. Vormsma was al enige jaren commissaris. Het aantrekken van Vormsma als statutair directeur door de Raad van Commissarissen geschiedde buiten voorzitter Riemer van der Velde om. Een onbegrijpelijke actie van commissarissen en een affront jegens Van der Velde. De Raad van Commissarissen besloot al snel tot het afscheid nemen van directeur Vormsma. Zij heeft vervolgens haar heil gezocht in de upgrading van het managementteam onder de vertrokken statutair directeur. Dat team bestond uit het driemanschap Kuiper, Hoekstra en Van Erve. De heren kregen een statutaire directeursfunctie, salarisverhoging en bijbehorende paraphernalia. Dit werd als passend gezien bij de ingezette beleidswijziging. Deze beleidswijziging hield in dat men een aanval op de top 3 ging inzetten. Het aantal contractspelers werd sterk verhoogd, van 22 naar 32. Tevens werden de salarissen van de spelers opgetrokken, zelfs zodanig dat de uitgaven aan contractspelers met circa 80% zijn gestegen. Hetzelfde gold voor het totale salarisgebouw. Dit beleid werd geconcipeerd door het driemanschap en door de Raad van Commissarissen, bestaande uit de heren Foppe de Haan, Loek Hermans, Klaas de Leeuw, Bart van der Meer, Teun van der Meulen, Jan Roos en Riemer van der Velde, goedgekeurd. Daarbij werd een aantal jaren operationeel verlies geaccepteerd. Zoals zo vaak in de voetbalwereld werd opportunistisch gerekend op een gunstig saldo van aan- en verkoop van spelers. Dit beleid was tegengesteld aan het beleid 1983-2006, dat gestoeld was op degelijkheid en voorzichtigheid. Zoals ook bij andere BVO's heeft dit beleid ook bij Sportclub Heerenveen niet gewerkt en is de club in de problemen gebracht. Hier moet men concluderen dat er is gegokt en verloren. Zowel Foppe de Haan september 2009 als Riemer van der Velde maart 2010
zeggen de Raad van Commissarissen vaarwel. De vraag dringt zich op: waarom heeft het stichtingsbestuur niet ingegrepen en de commissaris de verantwoording geroepen? Ik wil aan toevoegen dat het niet het huidige stichtingsbestuur was. Zij keert tenslotte de jaarrekening en de begroting goed. Deze passieve houding van de hoogte en bestuur van het hoogste bestuurorgaan is opmerkelijk. Bij het opmaken van de jaarrekening per medio 2010 realiseert het driemanschap zich dat een forse balanssanering moet plaatsvinden. Een groot aantal aangekochte contractspelers levert niet op wat er van hen werd verwacht. Forse afboekingen zijn nodig. Ook moeten voorzieningen worden getroffen voor het uitgedijde medewerkersbestand, een groei van 37% sinds 2006. Om dat bestand in omvang terug te brengen. Het totaal aan voorzieningen beloopt 20 miljoen voor belasting. Het boekjaar 2009-2010 leverde een verlies op van netto 15 miljoen euro. De Raad van Commissarissen grijpt tenslotte in en besluit tot wijziging van de directie. Zij gaat op zoek naar een nieuwe voorzitter voor de statutaire directie. Dat wordt Robert Veenstra, die aantreedt in augustus 2010 en alvast aankondigt dat de Sportclub Heerenveen in het boekjaar 2010-2011 opnieuw verlies zal maken. Kuiper en Hoekstra vertrekken. Jan van Herven blijft aan als statutair directeur naast Veenstra. Hij zal echter, gedwongen door Veenstra, medio 2012 alsnog Sportclub Heerenveen verlaten. Het afscheid van deze 4 directeuren levert een schadepost op van 900.000 euro. Tevens vertrekken er 2 trainers onvrijwillig, waardoor opnieuw een financiële last ontstaat van 400.000 euro. De Raad van Commissarissen besluit tot verjonging van de Raad. Een verjonging die via een getrapt systeem wordt uitgevoerd zodanig dat de gehele Raad van Commissarissen, die verantwoording draagt voor de periode 2006-2010, is vervangen. 6. De periode 2010 tot heden, de Veenstra-periode. Wij noemen dat het ontstaan van 2 kampen. Robert Veenstra staat voor een ingrijpende saneringstaak die hij moedig aanvat, maar hem niet geliefd maakt. Bovendien botert het niet tussen hem en Van Erven. De laatste, de commerciële man, ruimt het veld. Tijdens zijn bewind weet Robert Veenstra geen goede band op te bouwen met de medewerkers van de vennootschap. Dat is overigens gelet op zijn saneringstaak niet verbazendwekkend. Betreurenswaardiger is echter dat hij er niet in slaagt de ondernemingsraad, een belangrijk orgaan van de vennootschap met wettelijke bevoegdheden, aan zijn zijde te krijgen. De medewerkers zijn in kampen verdeeld. Het personeelsbeleid is grillig. Het plotseling benoemen van een commercieel manager terwijl er een formele procedure voor de vacaturevervulling loopt, roept vraagtekens op. Inschakeling van Hofman bedrijfsrecherche om de gang van de medewerkers te volgen, zegt veel over de relatie tussen Veenstra en het personeel. Er heerst een sfeer van intimidatie en angst. Evenmin weet Veenstra een goede verbinding te leggen met de supporters en sponsoren van de club. Hij schiet met name ernstig tekort in de omgang met de sponsoren en maakt zich schuldig aan onhoffelijk gedrag. De publicatie in het interne blad The Corner, waarin getracht wordt de clubicoon Riemer van der Velde met de grond gelijk te maken, blijkt een gezamenlijke actie te zijn van de redacteur van het clubblad, de statutair directeur Robert Veenstra, titulair directeur Johan Hansma en nota bene de voorzitter van de Raad van Commissarissen Wino de Jong. Een tweede actie van de directie betreft de La Manga-casus. De wijze waarop aan Riemer van der Velde is meegedeeld dat hij niet welkom was op de jaarlijkse scoutingstrip was niet fatsoenlijk. Er is geen inhoudelijke fundering voor dat besluit gegeven, ook niet aan de onderzoekscommissie. De verantwoordelijkheid hiervoor lag bij Johan Hansma en de beslissing vooraf heeft afgestemd met statutair directeur Robert Veenstra. De commissie zet vraagtekens bij de omvang van de bruto salarispost van de totale directie, groot circa 600.000 euro per jaar exclusief pensioenpremie, sociale lasten
waaraan nog een bonus van circa 25% moet worden toegevoegd. Het vertrek van de statutair directeur heeft een extra last opgeleverd van circa €375.000. Gezien de huidige problematiek bij Sportclub Heerenveen verbaast het de commissie dat daarbij nog een bonus is toegekend. Naar de mening van de onderzoekscommissie passen deze salarissen niet meer in het huidige maatschappelijk tijdsbeeld. De onderzoekscommissie adviseert de nieuwe aan te stellen leiding om het ondersteunend apparaat grondig tegen het licht te houden, de functies opnieuw te definiëren, de medewerkers te toetsen op hun geschiktheid, het salarisgebouw neerwaarts te herzien. 7. Governance, een gemiste kans. De Raad van Commissarissen heeft zich eind 2010 met hulp van een brede overleggroep, waarin de supporters overigens niet waren vertegenwoordigd, gebogen over een aantal anachronismen in de governance van Sportclub Heerenveen. De gedeeltelijke personele unie tussen het stichtingsbestuur dat de aandelen houdt in de vennootschap en de Raad van Commissarissen wordt terecht opgeheven. Er wordt een profielschets opgesteld voor de Raad van Commissarissen om de vereiste achtergronden van competenties in de Raad vertegenwoordigd te krijgen. Financiën, voetbal, topsport, ondernemer, generalist, ondernemer, communicatie, marketing en de bestuurlijke maatschappelijke discipline. De commissarissen moeten, zo wordt afgesproken, hun potentieel strijdige belangen melden aan de voorzitter, die dit op zijn beurt bespreekt met het stichtingsbestuur. In hoeverre deze regel wordt nageleefd is niet duidelijk. In elk geval blijft Bart van der Meer met 2 benen in 1 sok zitten als voorzitter van de Raad van Commissarissen en van Commissaris Sportclub Heerenveen en Sportstad. De genoemde overleggroep doet een interessant voorstel om een platform op te richten waarin de stakeholders van Sportclub Heerenveen zouden moeten worden opgenomen. Het gaat met name om de supporters, Veenfan, Nieuw-Noord en andere supporters, de zakenclub OSSH, de vrijwilligers en Actie 67. Dit platform voert overleg met de directie en eventueel met de Raad van Commissarissen, maar er zal geen sprake zijn van het afleggen van verantwoording door de directie jegens het platform. Het voorstel is niet tot wasdom gekomen. De directie en commissarissen hechten kennelijk te veel aan hun machtspositie. Naar het oordeel van de onderzoekscommissie is dit een gemiste kans om de inbreng van de supporters en sponsoren op een goede wijze te institutioneren. Draagvlak voor het stichtingsbestuur. De vraag is al eerder gesteld: waarom heeft het stichtingsbestuur niet of erg laat ingegrepen? Feitelijk door de druk van externe partijen, stakeholders, is het bestuur overstag gegaan, hetgeen tot dit onderzoek heeft geleid. Supporters en sponsoren hechten niet aan het aanblijven van de leden van het stichtingsbestuur. Na het abrupte vertrek van de Raad van Commissarissen staat het bestuur echter plotseling voor de taak op tijdelijke basis te voorzien in de vacatures om te voorkomen dat de vennootschap geheel stuurloos is. De commissie moet vaststellen dat er weinig tot geen draagvlak is voor het bestuur. Het komt de commissie dan ook als verstandig en correct voor dat het stichtingsbestuur zijn zetels ter beschikking stelt. 9. Draagvlak voor de Raad van Commissarissen. Terugkerend naar de concrete vraag aan de onderzoekscommissie kunnen we met betrekking tot de vraag naar het draagvlak voor de Raad van Commissarissen concluderen dat zij zelf al hebben vastgesteld onvoldoende draagvlak te hebben in deze club. De onderzoekscommissie kan dit op grond van de vele gesprekken bevestigen. Draagvlak voor de directie. De statutair directeur is reeds vertrokken. De Raad van Commissarissen, inmiddels ook vertrokken, had al geconstateerd dat er voor de voorzitter van de directie geen draagvlak meer aanwezig was. Blijven over de titulair leden van de directie. Zij dragen in verband met hun directiefunctie verantwoordelijkheid voor de gehele organisatie van Sportclub Heerenveen. Vastgesteld moet worden dat er tussen de directieleden geen samenhang, CQ, samenwerking bestaat.
Het onderling vertrouwen ontbreekt en de directieleden verstoppen zich in de werkzaamheden van hun eigen portefeuille. Het bevreemdt de commissie dat daar waar de statutair directeur reeds vertrokken is, de beide overige directeuren gelijktijdig afwezig zijn vanwege vakantie in deze hectische periode. De kwestie de Corner en de La Manga-casus zijn eerder in dit rapport genoemd. In de functie van directeur hebben beide directieleden ernstig gefaald. De conclusie moet daarom zijn: er is voor hen geen draagvlak aanwezig binnen de organisatie. 11. Positie erevoorzitter. De verdiensten van de erevoorzitter is een lange periode bij Sportclub Heerenveen van 1983 met 2006 zijn breed uitgemeten en alom geprezen. Dit heeft hen tot icoon van Sportclub Heerenveen gemaakt. De rol van de erevoorzitter na zijn aftreden in 2006 wordt veel kritischer beoordeeld. De vraag is gesteld of de erevoorzitter wel voldoende afstand heeft genomen ten opzichte van zijn opvolgers, de stichtingbestuurders en de Raad van Commissarissen. Ook wordt gewezen op zijn oppositionele wijze van handelen en het uiten van kritiek. Naar het gevoelen van de commissie fungeert de erevoorzitter als boodschapper van de huidige problemen. In ieder geval zullen voor een zekere en goede toekomst van Sportclub Heerenveen bindende afspraken gemaakt moeten worden met de iconen Riemer van der Velde en Foppe de Haan. Hun verdiensten voor de Sportclub Heerenveen zijn onomstreden en blijven grote waardering verdienen. Een ander bestuursmodel. Resteert de vraag naar het oordeel van de onderzoekscommissie over de huidige organisatie, bestuursmodel en de vraag naar een ander model. Het grote mankement in het huidige bestuursmodel is het ontbreken van de geïnstitutioneerde mogelijkheden voor grote groepen belanghebbenden, sponsoren, supporters en vrijwilligers hun wensen en opvattingen bij de bestuurlijke machthebbers op tafel te brengen. Dit leidt ertoe dat informele kanalen worden gezocht en gevonden om toch hun opinies voor het voetlicht te brengen. Waartoe zulks leidt, laat de recente geschiedenis van de club zien. De structuur. De commissie adviseert om de NV-vorm vaarwel te zeggen en de reeds bestaande BV als juridisch vehikel voor Sportclub Heerenveen te gebruiken. Door middel van een juridische fusie is dit eenvoudig te realiseren. Verder dienen erbij de statuten van de BV te worden aangepast. Stichtingbestuur. Het begin van een oplossing is de keuze voor een andere bestuurlijke structuur. De stichtingsvorm dient te worden gehandhaafd, maar kent een breed samengesteld bestuur, waarin vertegenwoordigers van de relevante stakeholders, supporters, sponsoren, vrijwilligers zijn opgenomen. In verband hiermee adviseert de commissie dat de stakeholders formeel en democratisch zijn georganiseerd. Daarnaast is er plaats voor specifieke competenties zoals financiën en voetbalsport. Eveneens is er plaats voor bijzondere leden die zich in het verleden verdienstelijk hebben gemaakt voor Sportclub Heerenveen, bijvoorbeeld de erevoorzitter. Dit bestuur zal naar schatting uit circa 10 leden bestaan. Het gaat erom dat alle belanghebbenden zich vertegenwoordigd weten in het hoogste orgaan van de Sportclub Heerenveen. Het bestuur komt minimaal 4 maal per jaar bijeen. One-tier board. De commissie stelt voor om over te gaan tot het instellen van een one-tier board, die het bestuur vormt van de vennootschap. Dit bestuur draagt de statutaire verantwoordelijkheden voor het dagelijks bestuur. Het bestuur bestaat uit 4 niet-uitvoerende leden, waarvan 1 onafhankelijk voorzitter, chairman, en 3 leden met als portefeuille technisch, voetbal en dan financiën, organisatie en commercie. Vervolgens zijn er 3 uitvoerende leden van het bestuur met als portefeuille algemene zaken, financiën, technische en voetbalzaken en commerciële aangelegenheden. De laatste 3, direct verantwoordelijk voor het medewerkersapparaat, het voetbalbedrijf en de ondersteunende activiteiten van de club. Een afzonderlijke raad van commissarissen op een zekere afstand en als separaat machtscentrum is in deze opzet niet meer nodig. De one-tier board legt verantwoording af over het gevoerde beleid en over de beleidsvoornemens aan het stichtingsbestuur.
De jaarlijkse begroting en de jaarlijkse jaarrekening worden opgemaakt door de One Tier Board en dienen te worden vastgesteld door het stichtingsbestuur. De benoeming en het ontslag van de leden van de One Tier Board geschiedt door het stichtingsbestuur op voordracht van de One Tier Board. In dit model is de besturing van Sportclub Heerenveen democratisch verankerd. 13. De financiën van Sportclub Heerenveen. Onder de spraakmakende elite van Sportclub Heerenveen gaat het hardnekkig gerucht dat enige tientallen miljoenen euro's zouden zijn verdwenen. Deze stemmingmakerij kan gemakkelijk de kop worden ingedrukt. In de door accountantskantoor BDO onderzochte periode medio 2006 tot medio 2013 blijkt 77 miljoen aan transferopbrengsten etc. te zijn ontvangen. Hiervan is 62 miljoen aangewend voor de aankoop van spelers en 7 miljoen voor investeringen, verbouwingen van het stadion. Het restant is gebruikt om de jaarlijkse verliezen in de normale bedrijfsvoering te compenseren. Financiële positie van Sportclub Heerenveen per medio 2013, dus heden, einde boekjaar 2012, is in orde. Er is een eigen vermogen van 19 miljoen en de stand van de liquide middelen is 9 miljoen. Die financiële en administratieve organisatie en interne controle zijn uitstekend geregeld. De vooruitzichten zijn minder florissant. De operationele begroting 2013-2014 toont een verlies van netto circa 4 miljoen. Waarbij er een taakstelling ligt voor de commerciële afdeling om 2 miljoen extra sponsoropbrengsten binnen te halen voor het seizoen 2013-14. De teruglopende sponsorbijdragen zijn de Achilleshiel van Sportclub Heerenveen. Sportclub Heerenveen onderscheidt zich in zeer negatieve zin van de gemiddelde sponsoropbrengsten in de eredivisie. De zwakke commerciële afdeling zal op korte tijd grondig moeten worden gereorganiseerd om het tijd te keren. Het voorziene verlies in 2013-2014 zal de club nog niet in moeilijkheden brengen. De liquiditeitspositie is ruim genoeg. Structureel is dit echter niet vol te houden. De oplossing moet komen uit de verhoging van de sponsoropbrengsten en uit een reductie van de huur die Sportclub Heerenveen jaarlijks betaalt aan Sportstad Heerenveen. Dit brengt ons tenslotte op de ingewikkelde relatie tussen Sportclub en Sportstad. Indertijd heeft Sportclub het stadion ingebracht in Sportstad in ruil voor 39,5% van het aandelenkapitaal van Sportstad. Vervolgens moet Sportclub Heerenveen huur betalen die uitging van een hoog aanvangsrendement van 8% en een indexatie. De jaarlijkse kale huur bedraagt thans 3,3 miljoen, landelijk is dat zeer hoog en vormt een steeds zwaardere last voor Sportclub Heerenveen. Bovendien hebben de gemeenten die voor 50% participeerden in Sportstad en Sportclub Heerenveen een garantie afgegeven aan de Bank Nederlandse Gemeenten die Sportstad financiert. Dat zij het eigen vermogen van Sportstad op 33,5% van het balanstotaal zullen houden. Het percentage per 31 oktober 2012 is volgens de ontvangen opgave ruim 37%. Dit is een hoofdelijke aansprakelijkheid. En dat is een zwaar risico voor Sportclub Heerenveen, die echter via een aandeelhoudersovereenkomst zijn financiële welzijn bij de gemeente Heerenveen deponeert. De onderzoekscommissie beveelt aan deze zaak grondig te onderzoeken en te trachten de financiële betrekkingen tussen de beide entiteiten te ontbinden. Slotwoord. De commissie spreekt haar erkentelijk uit jegens alle personen die hun medewerking hebben verleend aan dit onderzoek door middel van interviews, informatieverstrekking en documentatie. Zonder de bijzondere inzet van Simone Vruchten was het binnen dit zeer beperkte tijdsbestek niet mogelijk geweest dit onderzoek op adequate wijze uit te voeren, waarvoor onze dank. De commissie heeft de procesbegeleiding van de burgemeester als bijzonder deskundig en prettig ervaren en voelde zich daardoor ook gesteund. De onderlinge samenwerking tussen de commissieleden verliep vlekkeloos. Heerenveen, 26 juli 2013. Dank u wel. Zo, dan is er
nu de gelegenheid om vragen te stellen en om ook de goede rolverdeling tussen de beide heren te benadrukken. En om Jos Vaassen even op adem te laten komen, zullen de vragen in eerste instantie beantwoord worden door Lense Koopmans. Ik mag u ook zeggen dat de commissie ervoor gekozen heeft om echte vragen nu ook centraal hier te beantwoorden, dat er geen ruimte is om na de persconferentie zogenaamd 1-op-1 nog wat te vragen. Dat doet ze overigens niet uit onbeleefdheid jegens de koningin van de democratie, maar om te voorkomen dat er wellicht allerlei ruis ontstaat en zij wil ook naar buiten toe als eenheid optreden en dan gaat dat wat moeilijk met die 1-op-1 gesprekken. Vandaar dat u, ik zeg dat maar even nu, dat u als u vragen heeft die ook nu moet gaan stellen. En ik zou u dan ook willen vragen om even uw naam te zeggen, even te zeggen waarvan u bent en dan uw vraag te stellen. En in eerste instantie naar Lense Koopmans. Ik zie daar een vraag. Ja, gaat u gang. Laurens Boven van BNR Nieuwsradio. Aan meneer Koopmans dus, maar met verwijzing naar meneer Vaassen. Allereerst mijn bewondering voor uw verhaal. Ik ben enigszins gefascineerd omdat u op een hele onderkoelde, in ieder geval monotone toon eigenlijk hele verschrikkelijke dingen zegt. Als ik het goed heb begrepen, is het één grote puinhoop in feite bij Heerenveen. En er is niet één schuldige, maar iedereen is een soort van schuldig in zijn eigen rol. Ik wil even één puntje eruit pikken. U zegt dat er bindende afspraken moeten worden gemaakt met de twee iconen van Heerenveen. Ik pik die er even uit omdat ik dat een fascinerend verschijnsel vind. Die mensen hebben geen formele binding met Heerenveen. U stelt dus in feite voor een formele binding te herstellen. En wat moet er dan voor bindende afspraken worden gemaakt? Is dat een soort muilkorf of hoe moet ik me dat voorstellen? De heer Koopmans. Nou, ik kan u één ding verzekeren. De beide mannen, maar het geldt in bijzondere mate voor Riemer van der Velde, die laat zich niet muilkorven. Dat doet hij niet. Hè? Dus dat is onbegonnen werk. Maar je kan wel, kijk, als u het verhaal van Jos Vaassen hebt gehoord, word ik voorgesteld om hem een plek te geven in het stichtingsbestuur. In het brede, samengestelde stichtingsbestuur. Dat is iets waar hij denk ik wel blij mee zal zijn, hè, dat hij een formele plek heeft. Je kan het vergeten om iconen met handen en voeten vast te binden. Dat zal niet lukken. De lijn buitenom, in de richting van sponsoren en supporters, die voor Van der Velde en in mindere mate voor Foppe de Haan toch een kanaal zijn om opinies te uiten. Dat blijft bestaan. Alleen, er is nu in het bestuurlijke model een formalisering opgetreden. In die zin dat supporters en sponsoren een vaste plek hebben in de besturing van de organisatie. Ze hangen er niet meer bij. Ze hebben een formele weg om hun opinies op tafel te brengen. En dat is tot op heden niet het geval. En dat betekent dat er door de krochten van de organisatie invloed wordt uitgeoefend die je moeilijk kan vastpakken. En wij hebben de indruk, als je de stakeholders een formele plek geeft met bestuurlijke bevoegdheden, dat de behoefte om, laten we zeggen, via buitenparlementaire acties opinies tot uitdrukking te brengen, dat die sterk zal teruglopen. Goed. Even vervolgvraag. Even vervolgvraag. Heeft u met sponsoren, met mensen, met de iconen noem ik ze maar even, heeft u met de supporters daar ook al over gesproken of die behoefte er is, of ze daar zin in hebben om zo'n formele taak in zo'n bestuur waar te gaan nemen? Wij hebben zo straks met de supporters en de sponsoren gesproken. We hebben ze uitgelegd wat er in het rapport staat. En ik heb de indruk gekregen uit hun reactie dat ze blij zijn met een oplossing langs deze weg. Goed, we komen zo meteen nog wel even terug op het vervolg daarvan. Roelof de Vries, Omroep Friesland.
Roelof de Vries, Omroep Friesland. U heeft het onder andere over kampen. Ik denk dat het woord puinhoop inderdaad misschien een goede typering is. Heeft u ook enig idee hoe dat kan, wat dat ontstaan is? Heeft het ook met persoonlijke belangen te maken gehad bijvoorbeeld? Hebben jullie daar een beeld van? Koopmans? Nou, vind ik een beetje een lastige vraag eerlijk gezegd. Hoe dat... Kijk, puinhoop, dat we zeggen, organisatie functioneerde niet optimaal. Dat is zacht uitgedrukt, denk ik. Nou ja, puinhoop. Ja. Zo erg zou ik het nou ook niet willen kwalificeren, maar het functioneert in ieder geval niet. Nee. En dan moeten we wel weer onderscheid maken hoor, tussen het voetbalbedrijf en de ondersteunende organisatie. De commerciële afdeling is een moeilijk verhaal. Je moet echt grondig binnenstebuiten worden gekeerd. Ja. Maar hoe dat toch een wat tweedeling is ontstaan, ja, dat was een tweedeling voor en tegen Veenstra. Dat is wat er is ontstaan. Heeft u ook een idee hoe dat is ontstaan op dat moment? Ja, ik denk dat het in een hoge mate te maken heeft met het gedrag van Veenstra. Toch is de naam Bart van der Meer ook genoemd door de heer Vaassen. Volgens mij werd de term verschillende belangen genoemd. Iets met het sok kan ik me nog herinneren. Ja. Wat is dat concreet? Wat houdt dat precies in? Met 2 benen in 1 sok. Juist. Ja. Kijk, als je voorzitter bent van de Raad van Commissarissen van Sportclub Heerenveen en tevens voorzitter van de Raad van Commissarissen van een deelneming van Sportclub Heerenveen voor 39,5%. Dat zijn 2 functies en onverenigbaar. Moet je niet doen. Dat noemen wij, dan zit je met 2 benen in 1 sok. Welke organisatie doelt u En op dat in komt dit niet geval? goed. Hè? Welke organisatie doelt u op dit? Dat is Sportclub Heerenveen Ja. en Sportstad. Ja, juist. Ja, Ja. juist. Oké. Ja. Akkoord? Dat was het? Ja. Andere vragen nog? Ga je gang. Goeiedag, Gerard Bos, Fries Dagblad. U heeft het over een ander bestuurlijk model wat u adviseert. Maar op wat voor termijn kan zoiets mogelijk zijn? Waar moet een mens dan aan denken? Ja, kijk, formeel zou de onderzoekscommissie nu kunnen zeggen van jongens, we hebben ons werk gedaan en hier heb je het rapport en het wordt verder maar zalig. Hè. Dat zou denkbaar zijn, maar zo zitten Jos Vaas en ik niet in elkaar. Het bestuur van de stichting beraadt zich nu over de vraag wat de volgende stap moet zijn. Zal het even, Wat zeg je? zal ik het even melden van het advies? Ja, de burgemeester heeft daar een advies over gegeven. Ik ben zo vrij geweest om daar een advies over te geven, gewoon als vanuit procesbegeleider, omdat je natuurlijk wel moet gaan kijken. Komt er ook een vervolg en verdwijnt het niet voor langere tijd in de la, als dat al zo zou mogen zijn. Exact. Ja. Ik heb het stichtingsbestuur geadviseerd. Ga nou, er is zoveel vertrouwen gegeven aan deze 2 mensen. Die hebben zoveel mensen ook al gesproken en ook een goed en scherp inzicht gekregen in wat er aan de hand is. Laat nou dat nieuwe bestuursmodel ook ingevoerd worden onder begeleiding van deze twee mensen. En geef ze ook een formatieopdracht om de mensen bij elkaar te zoeken die dan ook in het nieuwe stichtingsbestuur en ook in de zogenoemde board ook een plek zullen krijgen. Ik heb dat gevraagd aan de 2 onderzoekers en die hebben na enige beraad gezegd dat ze dat ook willen doen. Die zijn daarvoor beschikbaar. Ik heb dat ook gevraagd aan het stichtingsbestuur. En het stichtingsbestuur zegt, nou ja, dat kan ik ook heel goed begrijpen. Daar beraden wij ons nog even op. Wij moeten ook eerst gaan kijken van, ja, wat staat er nou precies in het rapport en wat is onze rol daar dan nog bij. Ik heb wel met alle stakeholders afgesproken. Laat dat beraden, want ook de andere stakeholders moeten natuurlijk in hun achterban gaan kijken, wat vinden we hiervan? Het is net ook de relevante vraag, willen wij wel in zoiets ook een rol spelen? Ik heb afgesproken met ze dat ik na een week een rondje doe langs de velden. Om eens te kijken of er een moment geprikt kan worden dat we weer even bij elkaar gaan zitten. Om te bezien hoe wij dan dat vervolg kunnen geven en of men ook denkt dat is een verstandig advies. Dus even voor het vervolg. Eén andere vraag nog, als dat kan.
Want u bedankt mensen voor de medewerking, dat is natuurlijk heel mooi. Maar wat ik mij wel afvraag, heeft u ook echt het gevoel dat echt iedereen echt volledig heeft meegewerkt, echt het achterste van zijn tong heeft laten zien, al uw vragen heeft beantwoord, alle antwoorden die u wilde hebben, dat u die heeft gekregen? Nou, we hebben wel antwoord gekregen op alle vragen. Of die altijd correct waren, durf ik niet te garanderen. Ieder zit met zijn eigen belangen en belangetjes. En dat speelt hier ook. Ja, En mensen hebben vaak ook de behoefte om hun eigen rol flink aan te sterken. Hè? Met name de goede dingen die ze gedaan hebben. Akkoord. Andere vragen? Ja. Ga je gang. Johan Mast, Leeuwarden Krant. Wat ik me sterk afvraag, er zijn geloof ik 40 mensen, is mee gesproken, 41 mensen. 41. Bart van der Meer, is daar ook mee gesproken? Want wij hebben natuurlijk onze afgelopen jaren ook enorm in de club verdiept. Heel veel van wat gezegd is vanmiddag is absoluut geen verrassing natuurlijk. Het neigt toch wat naar wat je hoort vanuit een bepaalde kamp. Niet helemaal natuurlijk, maar in hoeverre is Bart van der Meer, is daar mee gesproken? Ja, bliksem. Ja, hè? Zeker. Ja. Ja. De heer Koopmans kan zich blijkduidelijk nog goed herinneren. Ja. Dat denk ik ook, ja. Ja. Nee, dat is heel grondig gebeurd. Ja. Ja. Nee, duidelijk. Ja. En Overigens is het- Van de Meulen en de... Teun van der Meulen ook. Gewoon eigenlijk iedereen. Ik bedoel, Nou, ja. iedereen die betrokken is geweest sinds 2006 en toch ook wel daarvoor. Ja, behalve Klaas de Leeuw. Daar hadden we een afspraak mee en die trok zich onverwacht terug. Dan is de vraag natuurlijk waarom. Ja, dat weten we niet. We hebben geen motivering gekregen. Dat vind ik jammer. Want hij was samen met Bart van der Meer toch een sterk koppel in de Raad van Commissarissen in de tijd. Hij heeft het niet gemotiveerd, hij heeft het niet Nee, uitgelegd. nee, hij heeft het via zijn secretaresse laten afweten. Anderen nog? Ja, ga je gang. Charles Bromet, Volkskrant. Ja, meneer Koopmans, u zei een puinhoop, wil ik het niet noemen, maar als u kijkt naar de gesprekken met die 41 mensen, heeft u dan met een bepaalde verbazing, CQ verbijstering aangehoord en zich afgevraagd hoe de al die tijd eerder niet is ontspoord hier? Ja, het belangrijkste teken daarvan is ook de zwaar teruglopende sponsoropbrengsten. En daar hebben we dus diepgaand naar geïnformeerd hoe dat toch kon. En ja, dan krijg je toch het antwoord van ja, de economie loopt terug. Het zijn heel veel toch wat kleinere bedrijven, veel bouwbedrijven die het buitengewoon moeilijk hebben. En die trekken dan hun sponsorbedragen in of voor een deel. Maar als je het vergelijkt met het landelijk gemiddelde in de eredivisie, bij de eredivisieclubs, steekt Heerenveen daar buitengewoon slecht bij af. Dus dat heeft heel veel te maken met het feit dat de commerciële afdeling die Heerenveen moet voorzien van die sponsorbijdragen, dat die buitengewoon slecht functioneert. Heeft u tijdens de gesprekken ook iets van gêne gemerkt bij de mensen die u sprak over de te grappig gegooide naam van de club? Want dat is in feite gebeurd. Ja, kijk, er zijn sponsoren die zich daar natuurlijk buitengewoon aan ergeren. Een deel van de glans van Heerenveen is toch teruggelopen, is beschadigd. Goed. Nog meer vragen? Eens even kijken. Links in de flank. Sitzel Looijen van VNV Magazine. U had het zojuist over het teruglopen van de sponsorbedragen, het aantal sponsoren. Kunt u daar concreter in zijn in aantal en bedragen? Ja, dat hebben we wel, maar ik heb het niet bij de hand nu. Omdat u zo nadrukkelijk stelt dat het ten opzichte van het landelijk gemiddelde van de eredivisie schrikbarend slecht is bij Heerenveen. Ja. Hoe schrikbarend? Buitengewoon. Weet jij het nog, Jos, uit je hoofd? Ik heb het.
Maar het is, als je er een grafiekje van maakt, dan gaat het vanaf 2006 gaat het zo. En dan duikt het bedrag naar beneden. We hebben het precies laten uitzoeken. Ik vraag dat ook omdat er zo eigenlijk geheim over is gedaan als dat soort vragen hier werden gesteld. Dan was het niet bekend of... Ja, maar dat is natuurlijk omdat die uitkomsten slecht zijn. Ja, dan blijf je er bovenop Ik zitten. kan u wat cijfers geven. De Eredivisie, en dan heb ik het over het jaar 2011-2012, heeft een plus van 2,2, inclusief het resultaat van Heerenveen. En Heerenveen zelf heeft een resultaat van min 6,5%. En dat wordt in 2012, 2013 nog erger, dan is het resultaat min 16,8%. Daar hebben we het eindresultaat van de Eredivisie nog niet. Maar deze grafiek staat op de website van de KNVB, dus je kunt ze daar zo bekijken. Bedankt. Dan achteraan. Mijn naam is Hans Schipper. Ik ben voorzitter van het OZA-bestuur. Ik mag een aantal maanden meelopen, met name ook op de afdeling commerciële zaken. En er wordt in één naam steeds genoemd, maar ik zou eigenlijk toch een pleidooi willen houden voor de soldaten die daar werken en voor de generaals. Er zit namelijk verschil in. Dat blijkt ook uit uw rapport. U hebt de generaals anders beoordeeld dan de medewerkers van die afdeling. Wij willen graag, pleidooi is ook geweest van de burgemeester, met deze medewerkers verder. Dus ik zou eigenlijk aan u willen vragen, meneer Koopmans, kunt u dat iets genuanceerder zeggen, speciaal voor deze mensen? Nee, dat kan ik niet. Nee, we hebben een groot aantal... We hebben een aantal mensen gesproken van de commerciële afdeling. Die zijn allemaal welwillend. Daar ben ik van overtuigd. Maar de leiding van de club is gewoon slecht. En heeft ontzettend veel last gehad van interventies van de statutaire directeur. Ja. Over het hoofd van de titulaire directeur Steppé heen in de organisatie. Ja, als je ergens een puinbak van wil maken, moet je het zo doen. Nee, maar daar ben ik ook met u eens en dat volg ik ook. Alleen daaronder, daar zitten de mensen achter die bureaus te werken, de secretariaten, de mensen die moeten uitvoeren wat hun superieuren hun meegeven. Ja. En dat is in mijn beleving toch nog altijd positief. Ja, maar... Al is het totaalbeeld niet goed, dat zijn de feiten. Je kan het wenden of keren, maar de uitkomsten zijn bedroevend. Eens. Maar, ja. Maar er zit uw pleidooi is gehoord hier breder. Wij hebben... Moment. Wij hebben een aantal mensen gesproken uit de commerciële afdeling. En daar zitten prima mensen bij. Dat is voor mij glashelder. Dat wil ik graag horen. Ja. Dank u wel. U heeft het er toch uitgekregen, na enige moeite, maar het is gelukt. Het is gelukt. Ja. Wie? Ja, geen gang. Anna Roel van der Meer, ook Leeuwarden Courant. Er is geen draagvlak voor het stichtingsbestuur. Er is geen draagvlak voor Hansma en Steppé. RVC is weg. Als technisch en commercieel directeur. Juist. Dus let heel precies op. Dat komt correct. Ja. Wie neemt er nu de beslissingen bij Heerenveen? Nu op dit moment? Ja. Dat is de tijdelijke raad van commissarissen. Ja, als je geen statutaire directie hebt in een vennootschap, dan is het zo dat de raad van commissarissen die rol moet waarnemen. En dat gebeurt dus niet nu door dat driemanschap wat kort geleden door het stichtingbestuur is aangesteld. En is dat meer dan alleen op de winkel passen? Ze passen op de winkel en het is een tijdelijke aanstelling. Hoe lang kan zoiets, zeg maar? Ja, dat moet zo kort mogelijk. Ja. Dat is zo kort mogelijk. Ik bedoel, hebben we het dan over weken of over maanden? Nee, dat kan een paar maanden duren. Want ze kunnen pas weer vertrekken wanneer de finale invulling van de nieuwe bestuursstructuur is afgerond. Inclusief de bemensing, zoals dat heet tegenwoordig. Vroeger was bemanning, tegenwoordig is het bemensing.
Dat is maar goed ook, hè? Ja, vind je? Goed, ja. Meneer Koopmans. Volkers. Voordat deze persconferentie begon, zijn uw bevindingen medegedeeld hier aan het personeel. Kunt u zeggen hoe het rapport is ontvangen hier binnen Heerenveen? Dat weet ik niet, want daar was ik niet bij. Nee, we hebben het zo gedaan dat het stichtingsbestuur als formele werkgever de conclusies heeft meegedeeld aan het personeel in een aparte bijeenkomst. En wat wij wel hebben gedaan is de conclusies en het rapport ook ter kennis gebracht van de stakeholders, zoals ik al eerder zei. En zij hebben aangegeven, ja, wij hebben ook even tijd nodig om onze achterbannen daarover te raadplegen. En daarvan hebben we afgesproken dat ik over een week even een rondje langs de velden doe. Nog meer? Roelof, nog een laatste vraag? Ja, laatste 2. Marco van Basten, hebben jullie ook gesproken? Wat was zijn reactie? Marco van Basten? Ja. Wie is dat? Geef uit. Wie is dat? Nee, tuurlijk, we hebben hem uitvoerig gesproken. Ja, ja is een buitengewoon plezierig mens. En ja, een heer in deze organisatie. En dat is toch prettig om aan te treffen. Ja. Ja. Ja, kijk, wij hebben niet de conclusies met hem gedeeld. We hebben een gesprek met hem gevoerd. Hè? Dit rapport kent hij nog niet. Dus wat hij er uiteindelijk van vindt, dat weet ik niet. Nee. Maar het is een man die gewoon zijn eigen gang gaat. En die kiest zijn eigen weg. En dat is maar goed ook. Hij laat zich niet storen door gedonderjaag elders in de organisatie. Maar mag u misschien concluderen dat de conclusie die jullie nu trekken een beetje op één lijn staat met Marco van Basten, of zat er nog een wereld van verschil tussen? Nee, maar ik denk dat hij deze conclusies heel goed zal begrijpen. Ja. Slotvraag. Is dit het begin van een nieuw Heerenveen? Positief imago, betere financiële huishouding, et cetera, et cetera? Ja, laten we het hopen. Hè. Ja. Maar dat hangt natuurlijk heel sterk af uiteindelijk van de manier waarop we de bestuurlijke plekken in de nieuwe organisatie kunnen invullen. Hè. Wat voor bestuurlijk geweld we aan boord kunnen halen. Hebben jullie daar ook al in geadviseerd, in de poppetjes om het zo maar te noemen? Nee, of houden jullie er helemaal buiten? Nog niet. Nee. Daar wachten we op of we dat zouden moeten doen. Dat was het advies wat ik gegeven heb om ze daarbij te betrekken. Overigens heb ik ook aan het begin van deze persconferentie een andere oproep gedaan. Om nu eigenlijk dit advies al ligt. Waarvoor we de commissie erg dankbaar moeten zijn. De 2 onderzoekers en mevrouw Vruchten erg dankbaar moeten zijn. Het is een scherp rapport. Maar daardoor kun je ook opnieuw reinigend beginnen. Om als stakeholders daar ook achter te gaan staan. Je hebt dat vertrouwen gegeven. De uitspraken zijn bindend. Ga daar nou ook met z'n allen achter staan. Maar geef de huidige functionarissen ook de gelegenheid om in het belang van de club ook hun werk te blijven doen. Totdat ook in hun opvolging, als het aan de orde is voorzien. En ja, maak ze dat ook mogelijk. En ik roep ook de mensen die het betreft op om dat in het belang van de club te doen. Nog even één ding, als het kan. Zijn er er zijn ongetwijfeld in al die gesprekken namen gevallen van eventuele mensen die het zouden kunnen. En zo ja, wie zijn er? Ja, daar zullen we geen antwoord op geven. Nee. Ja? Zijn er veel namen gevallen? Nee. Dus dat is helemaal blanco? Ja, het is voor een heel groot deel blanco, ja. Overigens is het in dit verband wel even goed om te vermelden dat de gesprekken hebben plaatsgevonden onder de grootst mogelijke vertrouwelijkheid. Dat ook nu ook alle schriftelijke stukken, verslagen en notities zijn vernietigd. En dat er alleen maar een digitaal archief nog is en dat ligt bij Trip Notarissen. En zoals Lens Koopmans altijd placht te zeggen, dat is daar net zo veilig als mijn testament. Dus daar vertrouwen wij dan ook op. Maar dat is ook de vertrouwelijkheid die er is. Kan ik de persconferentie afsluiten? Nou, en omdat het de Leeuwarden Krant betreft nog, en die hebben het al zo vreselijk moeilijk, nog één laatste vraag. Ja, fijn, burgemeester. Meneer Koopmans, kunt u iets meer zeggen over een one-tier board? Wat houdt dat exact in?
Meneer Vaassen heeft er al het een en ander over gezegd. Maar... Ja. Want your board is een Angelsaksische uitvinding. Waarin je dus niet meer een separate raad van commissarissen hebt. Nee. En de aantrekkelijkheid daarvan is in dit geval van Heerenveen dat je dus ook niet meer een afzonderlijke raad van commissarissen hebt die, als je kijkt naar de geschiedenis die we hebben beschreven vanaf 2006, ja, toch een eigen macht vormde binnen de organisatie. Dat heeft een wereld aan ongemak veroorzaakt. En het karakter van een one-tier board is dat je niet uitvoerende, dat je bestuurders hebt, bijvoorbeeld Steven, waarvan 4 niet uitvoerend zijn. Die komt maar misschien 1 keer in 14 dagen bijeen of wat nodig is. Waaronder de voorzitter chairman. En dat moet ook het boegbeeld, het gezicht van de club naar buiten worden. Nou, dat is geen geringe opgave om daar iemand voor te vinden, maar dat. Daarnaast heb je dus 3 uitvoerende bestuurders. En die zijn belast met de dagelijkse verantwoordelijkheid voor het runnen van het apparaat van de vennootschap. Dus voor het voetbalbedrijf en voor de ondersteunende diensten. Die 4 niet uitvoerende bestuurders, die houden in feite toezicht, die vergaderen ook samen met de uitvoerende bestuurders. Die houden op een, laten we zeggen, in dat gremium van 7 toezicht op wat die 3 uitvoerende bestuurders uitvreten. Maar ze vormen niet een afzonderlijk instituut. Zo zit het in elkaar. En die 7 die hebben alle 7 net zoveel macht of inspraak. Ja, ze zijn lid van het bestuur. De heer Vaassen wil nog even daar een korte opmerking bij maken. En deze constructie is wettelijk toegestaan vanaf 1 januari 2013. Wil u het heel simpel zeggen, dan heb je geen raad van commissarissen meer apart en geen aparte directie meer. Alles wordt besloten aan één tafel. Ja. Akkoord. Dan wil ik u allemaal bedanken voor uw komst naar Heerenveen en bedanken dat u hier aanwezig bent. Ik sluit hiermee de persconferentie af. Dank u.